Wacht. Wait. Jullie moet net jullie koppen achter vast doen, hè? Oké. Allee. Kom dan klimmen. Goed klimmen. Loop, hoe zagen die pas? Klim het in. Waar is jouw peet gaat? Oké, wacht. Oké. Een van jullie moet jullie been Hallo, staan. vastzetten. Sjelle vir die kamera. Oh, hé. Zo. Oké. Ja, zit hierdie been daar zo. Oké, hou je kopje achter vast. Oké, hou je kop ook zo vast. Elleboog. Wat is jou naam nou weer? Oké, zullen reg. Wacht, het gaat. Oké, wacht. Ek wil hierdie point capture, waar gaan nou op? Oké, go. Go. 3. Stoot hulle. Moet hulle nog nie stoppie, Oké, stop. Nee, moet nie. Hey. Wacht, laat ik jullie net draaien. Tata, kom help my. Moet nog nie probeer uitklim nie, wag. Kom. Hey bro. Hey, wat afval? Kom. Oké, wacht. Hey, nou lief. Lieve. Zeker. Mijn gat het vast. Hey bro. Oei. Fuck. Dat was epic bro.